De actiegroep die ten verzet in de komst van 300 asielzoekers naar Ries komt net eerder als orenmoorn maar een reactie op het nieuws dat het dorp mogelijk 400 vluchtelingen krijgt. Het nijgetal wat juist bekend maken door de gemeente de Frieske Marden. De asielzoekers zullen onderbracht worden in mooi Gaasterland. Een contract is was nog net tekenen. De FNP wil in 2018 een referendum houden over meer autonomie voor Friesland. Dat zit in het conceptverkiezingsprogramma van de partij. Het gaat er om meer seizoenskip voor ziekenhuizen, wenningcoöperaties en zorginstellings. Komen de vreed maar de leden haar uitspreken over het conceptverkiezingsprogramma. De N359 moet als eerste provinciale dik in Friesland veiliger maken worden. Dat is de dik van Ljouwert via Bolzert naar de Lemmer. In de nodig blikkend een enquête die het houden is toch de ANWB. In totaal hebben 227 mensen maar die in het onderzoek. Goed 60% daarvan vindt op dit traject benammen de kruising bij Wommels onveilig. Lieven Bertels wordt de nieuwe artistiek directeur van Culturele Haatset 2018. Bertels is op dit stuit directeur van het Sydney Festival in Australië. Hij is eerder artistiek coördinator bij het Holland Festival. Maar zijn internationale ondervinding en grote netwerk is Bertels nevens de sollicitatiecommissie de beste kandidaat voor het artistiek leiderschap bij Ljouwert 2018. Joen en vannacht meest droeg, kans op mist en een temperatuur van 6 graden. Morgen geregeld zinnen, zo aan de buiken en het wordt al vergraben. De wind is zwak en die komt uit verschillende richtings.